Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki mang, Luku mang, Nana Sasa Bhaijo Kromo we water we spoke def mama Sranan. Anyong su Sranan San E Psa karif kom Arki and Luku de prenspari tori. So we borrow the North go mixoy pus go mit west we spoke def mama Sranan we kari kom piko Arki and Luku prenspari sani. And Mr. Janga para we cash. Barang sa lobi wa may baruang sweet manting bakan na of na netyo luka programa maalade diaspora kami ska mauktu deng Sranan mauktu des masa ilukin via de televisi mauktu de masa ilukin via a YouTube kanal fu may baruang sweet day and ti de cara programa gawa nga masra Gambo and natuurlijk zoals you sabi barang sa programa na Sranan San E Psa masra Gambo Wisiwalo sana gebeurt. Yeah, me Arki. To. En amoro belangrijk sana na ekonomia. So, itakuwa mooi tori, omdat ya furusma no effortang sa wantaki awortu ekonomia. Ekonomia wantaki imsien lek yu huishoud boekje sa yu apna yu oso. Ja, da yu saptaki alamu yesla this obviously, that obviously, so on. Ja? En dat je Luku taki omen mee verdient. Aan de hand daarvan je meka lees. Hoe de san sa je bij. Maar, dat je Luku taki soort of de producten echt niet prioriteit. Ja? Want, mino go bij want jou men. Dan is a chowmen ekos omeni mino sabi madang mikaboro ante moro furu. Ja, dat no pisi ekonomia libi. Dan mine nyama chowmen madam esorgu dat akasen e nyawandi moro. Dat na wan. Nummer 2 inoka gebruik moro furu lek sa je verdien. Na leka as ay konta pa serefi. Dat want aqui a economia fu a gezin de in yuan net dat na economie ja ino manji moro furo uit dan ye chisi saye woroko mama nga papa sade woroko de pota atap tafara da de go Luku en dare do Luku tak ukaspar o biterte de ukaspar fu baywansani ukaspar asandi stalangan pa kande wo abif Jeng dat we spargo mite dat na soye setwa ekonomi in wakoso en so ook tu ade na bidisi in a regering no kanji moro voor uit dan ei chisi anders say yo chisi de chisi wan populistisch beleid en dat yo geleni festivals mate vrede no mo ye leni wanda dem lobby you dat de lobby dat do stem die baka terwijl je vernietigd deng na vernietig deng Daarom masra Gambo de may tak ito na silent killer model de mawang klari. Iya to. Dus yes dong ino saptak ye dede mana dede omdat en daarom meki a schuld voor 4 zoveel miljard dollar bouw op. Omdat zijn de landimamtjes bij pensioen moest bij, atoso moest bij, score moest go, alle de soort zandati. Ja? Maar, in een zeta huishoudboekje, je huiswerk in een meki, je berekent dat je, binaf komt je verantwoord toe, kom je de nomo, want dat loopt me. En dat want dat je, weet je, een lessie bevolking. Wan bevolking die lesi die ne wan do noti en dat je shiki de na de ye shen furu na alase de ji wasma o di fafi anego na dat je yere omdat ino training ino lering ino ja ukufa go fisi
Lek je geen visie no mo, je geen visie no mo, maar no ja uku no training no leren do noti. Je libeng, saya doe je gebruiken like stemfee. Dus je hoort sweetie, dat kost stem je. Daarom berang sa precies like van masra Gambo taki. Onomeku dat een bepaalde politieke partij ook kom en ook gebruik jullie een stemfee. No me kasan dat tipsa. In het verleden ushi 10 jaar waar regering, waar regime mekaar de man dat die pedeman take money in de bewust en in begrijp asan dat die dat wan tran niveau. You no kan take payment dat je buy pakket Masra Gambo Fuji desma. Laat dat duidelijk zijn. U kunt dat niet maken aan elkaar, aan je bestaan. Je moet ook aan de andere kant rekening houden. If like je abon also buurman et tang see you, da ala di buurman ook kom, da wan tek wan patra oli na you, da wan tek wan kilo sotu na you, da wan ko tek wan kilo ayu na you. Dat wan tak iwe subsidieer a buurman fi. Ja, je zorgen. Precies. Daarom, precies zo wat ook bijvoorbeeld de parastataal bedrijven, SUM, ABSDBD of de DET. En als dat het dan subsidieerde. Ja, en dat de mij gebruikt de mij is reflecteert naar ambtenaar. Dus ik kan voor morgen in afspang land ook en mijn want tori, Arki mida. Ja, maar zeg. Een vakbondsleider. Heel bekende vakbondsleider. Dat actie van bedrijf. Dat je na ten COVID. Dat man actie van bedrijf dat agert die koin man die work man die si uno man go actie lanti. Dus je nou een bedrijf. Kijk, daarom mas Gambo mineko timo voor. If je Luku de bedrijven die nou een NV en een stichting. Nee. Ja, wat verschillen? Mij karen profit organization en non-profit organization. Profit organization wil zeggen een NV. Een NV maakt dus winst. Die maakt winst op via firework komen, via vooruit, via investeren komen varen. Klopt. En bovenus ma brangasa lobiwang ne begrepen verschil. De denk je dat altijd land die moest zorgen a gratis of a subsidiëren a stroom a water. Je kan dat niet, je kan, maar je bent niet verplicht. In principe, daarom is het een NV. Die NV moet operationeel zelf kunnen verdienen en zijn medewerkers salarissen betalen, de voorzieningen van de medewerkers betalen. Daarom de mij tegen de man, je moet elke eind van het jaar een financiële rapport presenteren. Daarom hebben we een raad van commissarissen, toezicht op een organisatie, dat de directie die dat binnen doen lauw niet tussen aanhalingstekens. Weet je, dus bradangasa, dat een regering die zit tegen niet elkaar dat niet eigen man, een recover aan economie, namelijk dat de subsidies de man bouw af. If de man op doing, zou het noodlottig gevolg zijn dat iwang economie herstelt. Je hebt ambtenaren die je moet betalen, maar de ambtenarenapparaat is zo groot dat dus moet afgeslagen worden. Dat is één van de high prioriteit van de regering geweest. Vervolgens heb je een aantal bedrijven die eigenlijk letterlijk jaar in en jaar uit Masra Gambo met tank subsidiëren je nog kan, terwijl ze NV's bestaansrecht hebben. Iedere jaar zo. Omdat de man bij Alexander de man bij Chiles reflect ambtenaar de man saptak papalanti de dus lanto de workoman ook gastrati of dan zonder money dus dat lanti de maar dat nog kan want alla de bigi konderen die weeshi met het exempel het voorbeeld met het Nederland van het tatadawe is een keiharde maatschappij. Daar betaal je voor alles en suma wani kan jompo taki tak ano troep. Je verstaan? Daar betaal je voor alles. Je paifa doti die de mij purji, je doti die meki je paife. A watera na eind van jari dat oververbruik a rekenen dat er komt
fire, gas, idem dito. Notinetjes if so. No. I verstaan toch? Seref i me kong, seref a parkeer die e parkera stellen, die sakta kan zijn dat goed op data. Ja. Ja. Parkeergeld. Dat is eigendom van de staat Nederland. Hè. Juist. En dan moet je betalen aan de gemeente. In pai. In Pai. Anders in oma parkeer de no kanga waja stellen. David teka waji de reilo tu no mode ik be bakayo so. Maar de no ma do no wan belang. Luku mas Gambo, mogen even buiten om een setting te doen. Luku, ministerie van Openbare Werken, vuil, ophaal. Vaak hebben we en de regering in, de regering uit, mee machttaking. Is er dus problemen ontstaan bij de verwerking van vuil. Kijk, hoe je draait of keer, vuil wordt gratis opgehaald door de overheid. Ja. In principe, dan maak je een VOV, vuilverwerkingswet. Ja. Kijk, dat is op zichzelf ook een bedrijf. Het valt onder OW, maar het moet ergens geprivatiseerd worden dat het eigenlijk onder een bedrijf van NV moet gaan werken. Waarom ik dat? Ik praat puur op basis van eigen inzichten, Gambo. Mensen hoeven niet eens te zijn met mij, maar het is puur hoe ik zaken naar kijk. Wil je dat ding efficiënter maken, dat Anowa herwiki of 2-3 die vuil nog naar jou. Als je dat ding privatiseert, je moet wat NV, dat beviel je conflict met de hele organisatie, op to down, dan ben je eraf. Zorg ervoor, if een persoon gaat een stroom of een waterrekening, regel het met een digitale systeem, dat een persoon dat die op een gegeven moment gaat een water, hij pay een fee direct. En dan heeft vieren. Precies, dus je paying, dan weet dat het bedrag gewoon naar die organisatie gaat elke maand. Dan allemaal op tijd de druk, op tijd je waggie rekenen voor je vuil. Dan heb je die problemen niet. Nogmaals, gratis sanhi om tapu masra Gambo. Wat jere ja zo. Alla de money dat die, a subsidie, die lanti etrowe kwena a torsa yu etaki. De man kan doen wat er belangrijk sani. Die mensbedeelde smaak, isabi toch, sociale voorziening, zorg, ammonica, god daarbij. Passie kan meki ook toe. Juist. Dus, voor subsidie nog, want dat je straf afvolgt. Nee, sa you doen aan afvolgen. Na train afvolgen, voor de zelfstandig, voor de tap en foto. Voor pijn voor zijn eigen gebruik. Je verstaan. Af en toe ja, die sollicitatie dat je kan de te veel betalen, maar ja, om te lopen, fietsjes, money bakken en zo. Ja. Maar het gaat erom dat we zelfstandig moeten zijn. En zo kan je economie in balans. Ja, zo kan je in balans dat die samen uit, ja, nanga samechisi. Minokan echisi 10 kolu, dan met die 20 kolu uit. Dan talanga me kong, talanga if mi tandu en sodoro, dan moet je dat mi run shot, mi klari, dan moet goleni. En dat is met ons gebeurd. Dat is sananga serna, dat regeren die zie, teka a decati takere no, ik schaf de subsidies af, en mi is zorgu dat mine prati pakket, if pakket de ikachisi, want jabi stektinga, jabi gifte, pe pakket da ini, oké, tanga dape. Maar dat no de wan hoeft thema van regeren disi, dat mi museji des ma pakket, na les ma je kweji. Die sabi toch, sa de regeren die ze doen, je chisi koopkrachtversterking, die AOV voor genderbijslag voor dus mana you moest go work on a you huishoud boekje. Ja, de notak moro tak anego. De yotaki, this egawan say, this modus so, this a prioriteit, this no a prioriteit. Isabi? Dat belangrijk. Kijk, prioriteiten stellen, de regering is heel belangrijk. Want if je normaal stelt prioriteit, je doet bobau sani masra Gambo. Je doet lauw sani? Nee, Psa. Tino mas stel prioriteit. San belangrijk voldoen aan sano belangrijk. Dat zijn je chisi. Je just den baas. Die workomang
moest lobben. Dus wie zou mij doen als een verkeerd, abas ne tegen noti, die ben. Daar wordt komen naar het lopen, abas ook. Dat kan een pumba siara. Want wie zou mij doen aan het minoti, min afka woroko, min afdwa woroko, min afuspan. Isabi dat mi wana abas dati. Dus de werkvergadering daar. Abas dat na moro pumbas. Maar een bedrijf no komt vooruit dan abas dati. Precies. En no komt vooruit no een moment, want mane ka woroko, mane tisi, a woroko ne du boom, en ala desandati. Luku, mi want Dat bedrijf ga achteruit en zo omschentu in a onder. Dati, ube abi, one systeem, pe, we play zorg staat. We zeggen nou nog abani voor dat is play zorg staat, ja. precies like fai take masra Gambo. Itake neta po mooi moment. Luku brangas sa, imut suusin. Buong furuma gopchin sa after pa presidente mas Yeah. dat amang komitaking amang drukke asan zwaardor Yeah. door afvallen. En het gaat einde van de remene mensen. Ons maar begrijpen was aan die boom boom. Ibe apwa masra emokaring masra misi ka basref taking. Taka sansa chandu a president Ja. aduan bungsani. Ja. Masra duki in Mikeri En seref taki a president baka 5 jaar 10 jaar na was stabil to chisi. Ik ga u als jonge Surinamer maar meer nog lekwa jaja Sranan vandaag zeggen. A president die ateka verantwoord in a contradictie no luku a integriteit en a populatie voor a man richting a verkiezing voor 2025. Nee. Hij wist dat Asansa Amaugoduno is zwaar. Ja, het is niet makkelijk voor voering uit die Sranan populatie. Amang integriteit of saka in a ai voor a volk. Omdat dat volk bij verwen. Precies, en dat nasani a volk bij verwen. En a volk betan denk je dat amang schrift of tangien op een sem moment. Met die een mooi voorbeeld. Het is een grom. Bonda tapu. Busbuzi. Ja. Die got na pa festi. Dat je lukken. Want is dat na ai efrede woroko. Die lukken ai de begin Vrede. Ja. Je vrede. Maar in begin. Dat was waside. Sneki de, babu nefi, maka, maar in crimen. In begin. Want if you no begin, au tango moro busi. Posisha buso komoro begin. Dat was aan zeker dat carbon credit. Maar dan dat in een survive. In een survive aan dat. Want dat nou een geef. Je verstaan. Maar if je hoort dat die een vrede. De ipura maka, ikrima presi, de bije parani, of je bije bouw. Ja, dat is een taki, mi abuantan presi naf mi. En precies zo als aan de taki, die argeren disi, dono no. En na om een miljard paiman, de mapai, sabe meki. De mapai den, omdat argeren op vrede krima presi, voor naptap egi futu sani. Je verstaan? Precies lefa masra Gambo tak argeren op vrede futu sani, daarvoor zorg er ook voor. Dat search-programma komen, waar we een klik masra Gambo. Ja. Dus go in een richting voor een productie, omdat dat belangrijk ook toe. So maar jere ja so me koti mofo. Omdat na wasansa metak di na nga neti ala sepe mimitis matewe di tori. O me programma argeren dis no poti dus voor IDB, Wereldbank, Islamic Bank, ala de man estel monetair beschikken en de programma dat heeft van onder het ministerie van Economische Zaken. Want dan wordt dat aan missie aan minister van prijs. Am 20 maar dat aan een hot item.
a productie ko in een kondre. Amtja productie kon instaan. En dat je ziet dat het bedrijfsleven is spelen en bepaalde sma spelen dat met elkaar komt. Ja, wat soort programma dat die naar zorgen dat die machine komt voor finaliseren. Dus judo prani in een praxis dat hij met prani afvoertomsi. Dadelijk wordt in blik. Dadelijk wordt in saka. Ik verstand toch. Dat nou one. En no beginnen Willemsberg pindadoku. Dat de machine komt voor verwerk op pinda alla sanitala de 10 batara. Klopt. De katap de schappen de ego bij maar dat jaren. If me go bij a pindadoku Nederland of Amerika, dan go bij moro diri toch? Sowieso je go bij moro. Maar dat is Willemberg en Meki. Ja. Dan moet je moro kom koputo. Daarom de mijn karen wil man tomo masra Gambo. Surinaamse product, de man pot value in het. De man pot moro waarde in het product. Juist. Dat kan zeggen legjas. Je zegt ja en plus je exporteert. Plus je exporteert. En ook team Lucas aan want trafas in een win-win situatie op dat. De massa importeer pindakasi kona Sranan. Dat wat je verdienen dala voor importeer baka pindakasi. Terwijl nu asem dala dat ook aan Sranan. Wist nou wat chinso, maar outang no. Outang. En zo om diversificeren ook toe de economie. Ja. Dus we hebben clip brangasa lobiwan. Luke, pe a president en robot tranga voor zorg ervoor dat het zorgprogramma eigenlijk opvang. Die de chimbedrijf die Ja. Ja, we gaan door met het goed werk. Dat succes wordt geboekt is ons kenmerk. We zijn de VAP, we zijn sterk op pad, kom je met ons mee. We gaan voor een beter su. If je no be op, dan doe het nu. Nieuwe school, maar lobby en godolo. En er komen nog meer, dus we godoro. We godoro. Doro nangamoro. Nangamoro. We godoro. Doro nangamoro. Nangamoro. Als je niet eens bent met die stabilisering, als je niet eens bent dat we 60% inflatie teruggebracht hebben naar single digit voor de eerste keer, als je niet eens bent dat onze schuldpositie van 165% nu gegaan is onder die internationale norm, zoals IMF dat zegt, namelijk onder die 60, kwam op het podium en zei, u gaat al deze maatregelen terugdrijven. Suriname, ja we moeten samen, vechten voor ons land, en dat doen we hand in hand. Sranan Google Street, voor uw vragen heen. Alla Sranan man, tu bibitan. Hier is geen sprake van discriminatie, want wij maken ons tot een betere natie. Let maar op de inflatie, is dat niet een goede prestatie? Wat vind je van de AHP? Mogelijkheid niet voor iedereen. Herstel van ons rechtssysteem, elke stem telt nu even mee. Nu zijn onze schulden herschikt, met dank aan de pres, want heeft heel veel geslikt. We zien dat de werk wordt verricht, ondanks de stress en alle gewicht. Zelf sterk, maar samen sterker. Kobondroeka, want we moeten verder. Stap voor stap naar een beter morgen. De jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Doro, Doro nangamoro, nangamoro. We go Doro,
Daarom meki, Arki mga lukumana na Sasa Bhaijo Kromo. Inongus apmender waarde het complex, maar je ziet dat die aan ministerie Economie Affairs abi een nova fonds. Dat ik over landbouw, voor duurzaamheid. En vijfkant je kan een gezinslandbouw doen. En voor de 3 voor 5 barad of 5 is sa, waar een pis grond vooral desma die abi a de per nasi. Ja? De Gambo ita. If is skrifi plan boom, de dine en na nova fonds, dat EFN subsidie. Figo duurzaam moro bigi. Want dat lang da machine ook dat is ook en nu zo je ziet dat die one spin-off serf de ja maar kusa tel pe inatung si furok of do fu aba maar kusa afi sorgo tak vervoer de kucharengo mek de maar raffineren de madu de sani je versta Arki man kuma Misi abigi man doro masra Gambo. iya adoro baga du sap dat itakam doro na en abgoronta puna menete dame taku grantanyi datu bewa Arki. Of wansano sabi. If you mati or you flower. Maar if you or you serefi, or you serefas poto, tak ai de seref 60 negi, dat yo dede. Je boy tak yo dede na kino. Om dat zijnde, je moet jezelf zijn. Je sabi toch. En je hebt maar 2 soorten mensen. In Gorontapu ya bunibisma na takrulibisma. Verschil no de in brudu ano de na one sort brudu wabi. En te you siki you gonna atosi no sapsuma brudu echisi. Dus no make no one sma oleri tagi inom lob disi inom lob dadi inom lob so. Asan dat no fout sani. Gado sabif sende mek ameku alamala kontanja in Sranan. En we zijn een gezegend land. Want if je leest hier Arki nieuws, dat zelfs samen met de Oosten, ja, is niet mooi dat mijn effectief geloof, dat mijn effectief disi, dat mijn effectief dati. Une de emme, waarschor desma, die het toe asan dati, die het apporti volk op. Vooral de jongwang, dat inom lop disi, inom lop dati, de creëra san dat tede no de moro, dat de liba epigia baka, no libiso, ano ang bonsani. En daarom ik belangrijk. Fi yep you serefi, fi kanya ala de, fi kachari anu gai mofo, fi no bar moro taki, anego, trusiani na grom, paranuasani, maak je economisch weerbaar bonet, elke vierkante meter op je perceel. De katang mina wan jaja sarana ma of wan jaja sarana uma. En mina, masarak teknati Gambo. Brasa lobe mo doro na ina fa programa. Sorry herfor dat inebong doti no one seat up strati. Make the tourist firi tag da may kona Sranan no one shwiti corner. Na madak ay Sranan ang corner pimo ko baka. May baro ang grantay. Dis na fikash kundala. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me.